schattigste grijze katje op het planeet. Doet katje Pusheen, zullen we met plezier leren. Ja, zeker! Laten we tekenen, hoe leuk zal het zijn. Een schattige kat die iedereen fijn. Pusheen is grijs, met streepjes zo zacht. Ze brengt ons vreugde dag en nacht. We tekenen samen een kunstwerk zo mooi. Met een pluizige staart en een glimlach vol bloei. Pusheen is blij, ze maakt iedereen vrolijk. Wij creëren haar liefdevol en zoelijk. Eerst komt het lichaam, dan de oortjes erbij. Zwarte oogjes en een neusje, oh wat een blij. En vergeet de pootjes, ze moeten erbij. Pusheen is compleet, ze is voor jou en mij. Teken hier, teken daar. Pusheen brengt vreugde, echt waar. Met een schattige staart en een stralende blik. We maken Pusheen stuk voor stuk. Oh wat leuk, dit avontuur. Teken met liefde is zo puur. Kleur haar in, maak haar klaar. Pusheen brengt glimlachen keer op keer. Abonneer je op het kanaal, meer komt eraan.